Ik geloof dat we het eindelijk voor elkaar hebben, want daar zijn ze dan. En die gaat het vast niet. Nee, daar zijn ze. Alle finalisten van de categorie Nutrition. Jongens en meisjes, als jullie me kunnen horen, zwaai even. Jullie zijn allemaal aanwezig. Nou, dankjewel. Leuk. Blijf hangen, want wij gaan contact zoeken met de voorzitter van de jury. Dat is Kees de Gooijer van de Wageningen University. Kees, goedenavond. Welkom. Aan jou de eer om de 7e Blue Tulip Award uit te reiken. Vertel het maar. Ja, vertel het maar. Zo makkelijk gaat het niet. Nee, daar was ik al bang voor. We zijn met 70 concepten begonnen. En die 10 die nu achter je op het scherm staan, dat is dus al de eredivisie. Maar helaas komt er maar 1 als winnaar uit de bus. En de beste quote van de dag was van Arno Gideonsen van Accenture, die ons begeleidde. En na de 10 pitches en de Q&A zei hij, ik ben blij dat ik niet in de jury zit. Maar we zijn er toch uitgekomen. Goed op alle criteria. Het is een blijvertje en een primeur. Goed schaalbaar, ondernemerschap, business, common sense, team, een partnership in de maak, wat ik niet mag vertellen. Er zit een patent onder, Sweet Spot Technology en een geweldige crossover tussen 2 sectoren waar we heel goed in zijn en een prachtig affiche voor Nederland. Oftewel, de winnaar is Pats Drones. Pats Drones. Bram Tijmons, gefeliciteerd. Ik ga zo even aan de juryvoorzitter vragen of hij dat nog eventjes wil toelichten. Ik wil eerst aan jou even vragen. Ten eerste, had je dit verwacht? Ja en nee. We hebben natuurlijk een fantastische innovatie met heel veel potentie. Maar ja, de concurrentie is natuurlijk ontzettend in dit thema ook. En wat is die innovatie? Nou, wat wij ontwikkelen is eigenlijk een vleermuisachtige drone die we gebruiken in de glastuinbouw om plaaginsecten te vangen. En dat doen we op een mechanische manier met dit soort kleine drones die achter insecten jagen. En die vangen we eigenlijk in de lucht. Dus we hebben geen insecticiden nodig, hebben geen biologische bestrijders nodig. We doen het mechanisch. En dat is onze innovatie. Oké, we gaan even naar een kort videootje kijken van jullie product. Imagine you run a greenhouse and you grow high quality products like vegetables or flowers. But insect pests are always lurking to damage your crops. So, you lose tens of thousands of euros a hectare annually. And controlling these pests is increasingly complex, as regulations on the use of pesticides become more strict. PATS automates insect control with bat-like drones. Through machine learning, our system detects harmful insects and controls the drone to hunt and eliminate these insects in air. We make insect control more effective, sustainable and automated, saving growers on crop damages, insecticides and labor. We provide growers a subscription service where we take insect control out of their hands. With PATS, we're revolutionizing insect control for good, benefiting people, planet and profit. Goed, People, Planet, Profit en een fijn gemalen mot zag ik daar voorbij komen. Ik wil even naar Kees de Gooijer terug van de Wageningen University. Kees de Gooijer, dit is direct toepasbaar. Het heeft een heel duidelijk duurzaamheidsstempel. Maar wat gaf voor jullie nou de doorslag? Combinatie van alle criteria die wij in onze eerste sessie als jury ontwikkeld hebben, waar die gewoon goed op scoorde. En het leuke van Bram is dat hij het heel eenvoudig kan vertellen. Maar er vliegt meer in die kast dan alleen die plaaginsecten. Er worden heel veel hommels bijvoorbeeld ingezet voor bevruchting of sluipwespen om hele kleine insecten te weren. En door machine learning, wat er even en passant bij kwam, kan hij het onderscheid maken tussen een plaaginsect en een goed insect. Nou, dat vertelt hij heel simpel, maar dat is nog niet zo vreselijk eenvoudig om dat even 1, 2, 3 te doen. Bovendien, je kunt een drone kopen voor 5 tientjes, maar die moet je toch elke keer aan het stopcontact stoppen om hem op te laden. En zij hebben even en passant een laadstationnetje op het landingplatform gebouwd, zodat hij zichzelf geheel automatisch opbouwt. Ja, en dit is wat voor tuinbouw en agrifood iets is wat we vaak en graag doen, namelijk gewoon leentjebuur spelen bij de buren. In dit geval met zowel high-tech als met ICT en AI. Dus dat was hem. Ja, dat is een goeie. Ik terug even naar Bram. Hoe werkt het?
Het werkt als volgt. De drones, dat zijn de werkers eigenlijk van het station. We hebben een intelligent camerasysteem ontwikkeld. Die kijkt in de kas, die pikt eigenlijk het plaaginsect op, die voorbij vliegt. En die stuurt de drone daar razendsnel achteraan. Nou, dat gaat zo snel, dat kan je zelf niet volgen. Dus je moet, als je er zou zijn, dat is niet het geval. Dan moet je snel wegduiken. Maar dat gaat er razendsnel. En wat er gebeurt is, door de botsing van het insect met de propeller, wordt het motje vermalen. Je zag het al even in de video. En dat is het. En de drone komt dan terug naar dat laadplatform wat Kees net noemde. En zo krijg je een volledig autonoom systeem waarmee je een proces kunt automatiseren. Oké, die drone hebben jullie zelf ontwikkeld. Want ik heb ook wel eens drones gehad. En als je die met een vinger aanraakte, dan vloog de propeller eraf. Of hij was kapot. Maar hier gaan dus toch wel redelijk stevige insecten ook doorheen. En dat ding blijft toch werken? Ja, dat ding blijft toch werken inderdaad. En de besturing is heel belangrijk. Maar inderdaad, wat je zegt, ook de robuustheid van de drone is ontzettend belangrijk. Dus ja, daar doen we ook onze eigen ontwikkelingen op om de drone zo te krijgen dat hij dat goed kan. Frank? Ook een duurzaam systeem krijgt. Volgens mij hoorde ik ook dat het alternatief voor de bestrijding zoals die met die drone plaatsvindt, is gebruik maken van insecticiden, wat natuurlijk iets is wat we heel graag willen voorkomen. Ja. Dus de bijdrage aan de duurzaamheid op die manier is denk ik leuk en goed. En daarnaast natuurlijk ook wel charmant dat dit een oplossing biedt voor de tuinbouw, wat voor de Nederlandse industrie uiteindelijk toch een belangrijke sector is. Oké, Frederik door maar op de redactie kijkersvragen. Nou, ik weet niet van wie de vraag is, maar misschien wel gewoon van een boer of iemand die in die sector werkt. Want die wil weten, is die drone al op de markt en wat gaat het dan kosten? Bram? Kijk, dat is goed nieuws. Hè? Ik ben gelijk geïnteresseerd. We hebben wat testpartijen nu. Dat zijn kwekers in verschillende gewassen. Dus daar draaien we nu de trials. Is nog niet breed beschikbaar, maar dat moet het wel snel gaan zijn. Dus we zullen niet gelijk honderden systemen in de markt kunnen zetten. Dat begrijpen jullie ook. Waar we naartoe werken is een soort servicemodel. Het is een hoogtechnologisch product, maar we het zo simpel mogelijk maken. Wij nemen gewasbescherming voor in ieder geval de motten op dit moment uit handen. Straks ook meer. En daar betaal je een vaste fee per jaar, per hectare bijvoorbeeld voor die service die wij gaan verlenen. Wat is je tijdsplanning? Wanneer ga je op de markt? Nou ja, we zijn dus al deels een beetje op de markt. Maar eind dit jaar moet er ongeveer 5 tot 10 hectare uitgerust zijn met ons systeem. En die moeten daarbij een bepaalde ondergrens natuurlijk behalen. Oké, Bram, dankjewel. De award komt jouw kant op. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Accenture.